ik ben Wim. Miella Knop, Nou, mooi. Welkom. IJssel-ambassadeur. Zeker. Ja. Ik ben heel benieuwd naar de Nou. IJssel. De IJssel stroomt als zijtak van de Rijn Ja. naar het IJsselmeer. En wat heeft hij daar voor functie? Daar heeft hij een hele belangrijke functie, namelijk de IJsselmeer voedt de landbouwgronden van heel Noord-Nederland. Ja. En voedt drinkwaterwinning van heel Noord-Holland. Ja. Dus de IJssel is eigenlijk, wat ik dan altijd noem, de voedstermoeder van een groot deel van Nederland. Ja. Want als die IJssel niet het IJsselmeer vult, dan hebben de boeren in Drenthe, Groningen, Friesland een probleem met de Ja. landbouwgrond. Ja. En heeft Noord-Holland een probleem met drinkwater. Ja. Dus deze rivier is van cruciaal belang voor een groot deel van ons land. Daarom wordt het IJsselmeer ook wel de nationale regenton genoemd. Een beetje oneerbiedig gezegd, vind ik. Maar... En nu zijn we dus een beetje in de richting van, heet dat samenwerken met de IJssel? Ja, samenwerken met de rivier. Dat is nu een beetje het adagium van Ruimte voor de Rivier. De natuur is niet een vijand, maar is een vriend. En met de natuur moet je samenwerken.